Kijk, want hier is Opel. Hier ben ik. En mama staat naast Opel. En mama staat naast Opel. Oh, wat kijk jij hier kwaad, Wil. Verschrikkelijk. Nou, dat is haar gewone gezicht. Het enthousiasme van toen is 70 jaar na dato er niet minder om. Elk jaar nog gaan broer en zussen van de wei naar Ameland. Op een gegeven moment kwam ik weer hier en toen ging mijn mem, die is verstaan, toen liet wat geld achter. We zeiden, nou, we kunnen het verdelen of we kunnen iedereen naar Ameland gaan. Op een gegeven moment wat geld op, maar we zeiden toch, goede traditie, dus we gaan gewoon terug om naar Ameland te gaan. En dat bevalt goed. Ja, want wat is dat toch, dat je hier komen? Nou, als herinnering van vroeger. Het ontspannen, het vakantiegevoel, ja. Gewoon een soort thuiskomen, dus ik zou gaan zeggen. En maandagmiddag weer de deur nog dicht. En die met mijn raam hebben, dus ze zet u boeten de barak en ze konden doen hoor naar het strand. Voor het ontbijt, hè? Voor het ontbijt. Ja. Honderden nabestaanden konden in de jaren na de oorlog in de terrorist vakantie vieren. Een hechte gemeenschap met een eigen sfeer en cultuur. Ameland, Bos en zee, duin en strand. Met je schoonheid voelt ieder zich fijn. Zomers als de gasten komen van wijd en zijd. Voert men door jouw kleine landje jouw roemwedstrijd. Terrorist, terrorist, als er iedereen wist. Oh fijn, dat zal zijn. Ondanks het vrije vakantiegevoel had de terrorist een trieste ondertoon. Nou, ik vind het is een mooi opzet door de KP. He, van de band en de mem van nabestaan die konden naar de terrorist. En dat we, Even buiten de zorgen om, even helemaal ontspannen. Ja, echt. Ja, zo zien we er wel net. Hier zit een ding in, met zoiets als dat was het. Oh, daar sliepen we. Daar sliepen we. Zullen we even vast gaan slapen? Ja, doe maar. En als je dan waarom denken aan je mem, denk je dan ook van dat het haar goed dient, dat het doel wat de terrorist hier? Absoluut. Absoluut, zeker.